Hey, asam mo diyaw. Kasi my bro, zay di room no? Empty, join. Masta aulak, join the match. Yeah. But empty. Start! Wacht, ik word record. Wacht. Oh, wacht. Die daar met thuis met genoeg tijd. Siya may bro, yo, dis oor genoeg tyd aya. Ja. Kijk, nou nee, ik ga staan. Ik zie jou. Ja. Anto pierke. Yo. Tananan. Yo, nou, haak me voor je. Ik bied hem goed lachen. Wat? Papa, aku dyan. Ito ang alupin mo sa si Mamela si. Awal check lagi. Mat, nasa nai ka na mo. Nai naman siya ako. Isa mo pa. Crazy game. Crazy game ba ito? Ha? Ikaw na kayo ang body ni. Sat. Nah, man kay igid ka sport to sinig guys. Pamayay. United ya. Yes. Oh. Ay, ikaw biya join. Ay, gano Yo, kan Wat het ek nou gesien? Ek sien net Spider-Man op die dak aya. Yo, iemand skiet van my, ek kyk op, ek sien net hy dokas op die dak aya. Oh. Wat op die dak is nou? Awai, my barawa was so a bastard. Tas klim af van die dak af. Dis Spider-Man aya. Yo, bagus sama itu terus gitu. Taruh orang bahasa ini lah. Menikin wata di. No kalay sa ayun na ay. Iman may bro ini laut may ganti man skit may yautit mas. Awoy, my bro, ay was mooi pray ay ek alut agtom aan my bro. Sy sa my dood geskiet het as net regs kyk het hy is my aya. Tino, como é que eu passo? Kan nie met prooi loop. Shit, Hy was man. yo, sy's lucky ha, my bro, sy kan nie try, sy's lucky. Tino weer. Hy's my pro, hy. Yes, dat. Jy. Hm? Jy het ons sak gemaak, sak in die pad. As jy nou gevoel sa. Skop squad. Ano ba nakakasport dito sa ni? Yes man gitom. May try ka bang gitom? Sa ba nakakaplat tas lumira. Was my bro awans manita man, manita. Manita C2 my bro. Ay, unknown yung open ba? Ay, jump man. One over unknown. Pass, Peggy. Pass with unknown. It's a jump with you. Savita na is unknown. Yeah. Sick unknown. Welcome to the unknown. Ah, sick bro. Ja, oké, ik wil lekker krijgen. Zeg lekker. Ik gie het voor jou. Hoi Tino, mijn bro. Moet zo bij het dak op, man. I'm good, man. Ja, wist ik het doe. Saan ik? Saan ik met je zeggen? De zampik anakan afzien zij. En ik het getok kira dang sa kan haikan ko. Yes, strike.
Tanggi cuma tuh bang, tanggi mah itu. Ah, that's right, man. Life be like that, man. Ay. Ik zie het voor die spel, maar ik weet het niet. Unknown. Ja. Dus man itu. Di sini bodies wat leeg voor ik niet. Oké, hiji wat die berulas. Yes, I know him as unknown. Fucking unknown. Play unknown, ayah. Ja, we zijn beter als we namen gaan zien met die game. Ik zou eerst wat die nog gaan poetsen. Nee, het zou niet wel. Kan die skills zijn? Nee. Dus het is gewoon niet. Hij zit er hem gauw, ja. Dank je, Zedo. Ik niet daar zitten, maar een persoon weg achter me iets maar mijn zak. Ja, yo, mijn vrouw, unknown maakt me jas. Yo, ik ben slim, joh. Ik zie dit voor me. Ik af die dakken. Weet nou waar jou staat geschiet. Die man glitzy. Unknown, nice. Hij is Wie dat die dak al gejumpt? Het zal net unknown is van dak. Ja, die dat stom, die dat stom. Ja, hij stel, ja. Gewoon een voor mij aanhouden nog eens. Ik zei daar hier. Wat, dat is al wat is er. Je maakt jullie ja, man. Yo. Kijk dat bluebird. Ja, die lachen schiet ik wat zegt. Ik wou wel naar Linus, zie misschien niemand is af. Gelukkig iemand follow mij, man. Ik wou niet naar Linus zien. Zo hoor als met een paaikop. Yo, met zijn paaikop. Jelle gaan nog vast kijken op Master Olak's salaris. Yo, nah, ze kan niet strijden, ik kak geschieden. Ik wil eerst zo jou geschieden, ja, was iemand wat van bij gehaald wordt. Zat. Ik ga ook pommen passen niet meer zo. Bye. Bye. Aku wat ik trap al op het amper zat. Ze me gaan tegen Lauti. Was. Ai daar ook aan toe bij aan te Nah, ik was aan een push af, man. Ik was aan een push af nou, man. But oh no. Yes, man. Call of Duty Dus ja. Yo! Was hij wat toestaan? En staat er. Call of Duty has meestal alles. Yo, man. Ah, what the fuck? Ja, ramai baru di mas phone. Fuam boy, iba pa bayan loop. Tebelok. Iemand terus gitu, Ik was bizar. Ik weet je wat ik ten tweede one of was ik niet. was Tino weer. Wanneer ik tien iemand geschiet zien zo daar. Tino focus aan. Tino praat actie. Wie was hij? Als ik het zei. Ik het gezien, ze kon van boos in zijn. Toen wacht ik aan met die dier. Hij was kooi. Ja, hij is gewoon. Zit zo troll. Wow. Yo, hij was. Yo, als ik elkaar doet, dan denk ik dus hij staat. Maar het hier was hij. Toen zijn troll. Dat schiet uit. Ja, hij is dan wel bij iets. Ja, sinds zo zat ze nog haken van Kaparada, ja. Nou, hij paal was in de pad, man.
Ja, mijn kans. Ik maak nog een kop, ik ben nog begin met travel hier. Ja, dat zie je doen, Wat man. knoopje? Met knoopje. Kan die is wel dom, hè, bro. Maar gooi ik een bom door daar. Weet je wat? Als je dat zank was, moet je voor een ventiel. Maar schiet, moet niet voor hem schieten. Hoe me nou eens met wie zei? Als hij staat. Ik ga met jou. Zet je live gaan zeker bij zei. Wie is die tegen? Wie zei? Nou, ik denk ik connecten als ik er een brick of iets aan. Maar dat is twee mensen wat ik nou kan gaan doen. Kijk, is twee mensen. Ik kijk hier. Ja, daar. Allemaal wat ze bij je spot. Ze moeten elkaar gaan bieden, joh.